douche toch, zeg ze. Godverdomme, ja, de douche. Waar is hier gebeurd? Dat was aan mijn bierste. Goed. En mijn maaktekens, godverdomme, die zijn. Met die zijn aan meugels. En allemaal boer weer. Godverdomme. Ah. Zeg, ja. Jij wist deze nog niet? Oh, meneer, dat kom ik een keer over in, maar wie is dat die mensen? Ja, je gaat een leidingstraat komen. Ja, een leidingstraat? Ja, ja, dat is een pijpleiding. Wat voor pijpleiding? Ja, die loopt van Antwerpen helemaal tot in het Roergebied. Dat is Duitsland, hè? Zo, zou nu naar Zot, zeg. Wat is met dat voor niet? Ja. Een 45 meter breed. Meest nog dagen. Maar tot van alles, er komt niks van Noorsleg. Ja. Allee, wie gaat dat hier al gaan betalen? Godverdomme, duizig! Ja, dik schandalig. Men zei, plant een boom, laat die boom ons zuurstof geven. Maar nee, weg met die boom, weg met je huis, weg verleden. De overheid die zegt, men zal elke boom gaan rooien. Hier op deze plaats zal een leidingstraat gaan komen. Want de hoes zeg nee, allemaal nee, tegen die plan. Daar komt niks van. Het loopt met ons klimaat al fout. Weg voor natuur. Nee, maar dan zeg je niet, hè? Tegen dit plan, daar komt niks van. Nee, er komt niks van, nee. Denk aan onze kinderen, denk aan hun toekomstplan. Ja, zeker dat. Een mens leeft in een huis en een tuin met mooie bomen. Maar nee, weg met je huis. Weg met je tuin, je mooie bomen. De overheid die zegt, men zal elke boom gaan rooien. Hier op deze plaats zal de leidingstraat gaan komen. Niks van, ook van je. Nee, allemaal nee, tegen dit plan. Daar komt niks van, het loopt. Nee, er komt niks van, maar dan, hè. Denk aan onze kinderen, denk aan hun toekomstplan. Dat zal mijn boeren zijn. Een kind plant een boom, maar die boom zal vlug verdwijnen. Dat kind plantte die boom voor de leefbaarheid van ons Vlaanderen. Nee, dan pas ik ook, ja.